Steven, jongen. Hallo. Ja, lekker. Water, ja. Het is goed om de keel te smeren. Het is kerst. Ja. Het wordt kerst. Het jaar is snel gegaan. Nou, hè. Een raar jaar, hè. Ja, helaas hebben we weer geen witte kerst. Nee, maar ik betwijfel überhaupt of er nog wel wit... Of we dat ooit nog gaan krijgen. überhaupt nog wit krijgen. Ja, ik las dat we dit jaar 286 dagen boven de 10 graden hebben gehad. kreeg ik ook mee, ja. Ik werd daar heel verdrietig van. Ja. Ik heb sneeuw nodig. Hoeveel hoe roeier. Moet je Siberië gaan wonen. Ja. Of ergens in de Midwest of zo, in Amerika. Dan krijg je ja, zelfs New York heeft al sneeuw gehad. Ja. Nou ja, ik hoorde van mensen in Nebraska. Daar ook behoorlijk in de sneeuw zitten. Ja. In New England, dat wil je allemaal niet weten. In Maine en zo. Maar goed. Filmpjes. Ja, kerstfilms. Ga je kerstfilms, ja, dat vind ik een moeizame exercitie. Kerstfilms die verzanden heel snel in romcoms. Ja. Nou ja, en dan ben je bij mij al weg. Ja. Ja, het is ook niet mijn weapon of choice als het om een film kijken gaat. Nee. Maar dat neemt niet weg dat je met de kerst natuurlijk wel degelijk lekker een filmpje kan knorten. Oh, zeker. Ga je dat wel doen? Ik denk het wel, ja. Ja, ik denk, één ding, dat is eigenlijk al sinds ik hoog was, een soort traditietje van mij. En nu met de komst van Disney Plus is dat nog veel makkelijker. Ik kijk, ik zal niet zeggen altijd, maar wel heel vaak met de kerst nog even het filmpje van Knabbel en Babbel in de kerstboom bij Mickey Mouse en Pluto. Goed, want dat is gewoon leuk. Ja, ik doe dat niet, maar ik kan me daar wel iets bij voorstellen. Ja, dus die staat sowieso op de rol. Voor de rest, mijn beste vriendinnetje is beter in kerstfilms dan ik. Maar ik denk dat ik sowieso Home Alone wel weer even aanzet. Want dat is gewoon grappig. Op herhaling. Ja, ik ben heel slecht met comedy, maar Home Alone die trek ik altijd nog wel. Okay. In ieder geval de eerste. En verder... Ik zat eraan te denken om gewoon eens te gaan zoeken op films die zich afspelen in de sneeuw. En om daar dan allemaal wat mee te doen. En het eerste wat dan in mij opkomt als horrorliefhebber is Dead Snow. Ja, Dead Snow is gaaf. Met zombie-nazi's. Ja, Dead Snow is gaaf. Bevroren zombie-nazi's, mind you. Ja. En alles aan die zin is gewoon te gek. De sequel ken je ook, hè? Nee, de sequel die ken ik dus nog niet. Oké. Nee, die sequel niet. Nee, dus wellicht dat ik die maar gewoon even op de rol moet gaan zetten. Ja, nou, je kan ze goed back-to-back kijken. Ze zijn nog niet zo lang, weet je wel. Het zijn gewoon filmpjes. Ja, het is 1,5 uur. Ja, als het al... Dus ik denk dat die wellicht wel even voorbij gaat komen. Het is geinig, balls to the wall. Niet ingewikkeld. Ja. Het is gory, maar je zou je zelfs kunnen afvragen of het echt horror is. Het is niet eng. Het is meer het is wel een beetje slapstick. Het is een beetje slapsticky allemaal. En ik denk dat het meer in de schaal van Shaun of the Dead zit dan in de schaal van een beetje richting de Asylum films, hè? Zoals, er zit wel meer productiewaarde in, hoor. Want die vind ik wel erg cheesy en wel heel goed. Hou jij van Asylum? Dat gaat richting het niveautje Sharknado, zeg maar. Ja. En nog meer van dat soort B-films. Dat gaat bij mij net even. Dat wordt me te... Ik moet ze ook niet dagelijks kijken, hoor. Het wordt me te silly. Weet je wel? Dat kan. Ik had dat ook met die sci-fi originals, weet je wel. Had ik dat ook mee. Ze zijn ook lang niet allemaal even goed. Maar ik kan op zijn tijd zo'n C-horrorfilm best hebben, zeg maar. Als de sale haalt. En ik wil, Dead Snow. Maar Dead Snow wel even iets erboven. Uiteindelijk is het natuurlijk nog steeds een Noors, hè? Noorse film. Ja, klopt. Dead Snow is gaaf.
Ja, en nou ja, in dat als we een beetje in die hoek blijven, want nu ga ik natuurlijk gelijk weer verder, dan zag ik dat er ook een Iron Sky dingetje was. Ook met nazi's, maar dan van de maan af. Help me even, ik ben... Iron Sky, dat is, als ik me even goed kan herinneren, was dat de nazi's die een basis hadden op de maan. Waar niemand vanaf weet. Oké. Met alle benodigde en natuurlijk ook met zombies. Een beetje zombies. Steampunk. Ja. Dus ja, dan ik weet niet, het einde van het jaar, kerst, oud en nieuw, ik heb dan toch vakantie, weet je wel, dan is altijd een beetje een ultiem moment voor mij om dat soort films er doorheen te jagen. Dat zijn niet de films die ik, als het buiten 30 graden is, hoogzomer ga zitten kijken. Maar dat je gewoon de hele dag neerploft en gewoon dat soort ellende er doorheen gaat jagen, zeg maar. Ja. Die Hard? Die Hard is een kerstfilm. Fight Me, ik bedoel dat... ja. Ik heb die al een tijd niet meer gezien. Ik ben op een gegeven moment een beetje afgehaakt met de Die Hard. Na de derde eigenlijk. Ja, en de vierde is dan wel weer juist best aardig. De Justin Long. Mm-hmm. Nou ja, die heb ik gezien. Nee, niet zo? Nee, ik vond de derde nog wel oké met Sam Jackson. Ja. Maar ja, ik ben niet zo kapot van die Justin Long. Nee, die vond ik wel geinig. Ja. Ik vond dat hij het goed deed met Willis. Ja, kan. Ja. En ik vond Justin Long ook goed in de eerste Jeepers Creepers. Met Gina Phillips. Ja, dat dan weer wel. Dus ik heb niet de hekel, maar aan Justin Long. Ik heb ook niet per se een hekel aan. Nee, maar goed, hij doet bij jou eerder weerstand op dan. Ik vind vooral niet zo heel veel van hem eigenlijk. Nee, heb je die walrusfilm van hem gezien? God, hoe heet dat ding nou? Dat hij terechtkomt bij zo'n wetenschapper en die bouwt hem helemaal, die kidnapt hem eigenlijk en die bouwt hem helemaal om tot wal. Nee. En zo. Ja, die vond ik ook niet zo. Maar overal, nee, ik heb hem gezien ja. en toen vond ik hem ook niet zo. Maar ik hou niet zo van films die alleen maar op body horror gaan, zeg maar. Weet je wel, er zit met te weinig verhaal aan dan. En maar ik kan Justin Long kan ik wel hebben. Die vierde Die Hard vond ik best aardig. Maar goed, terugkomend op de eerste Die Hard. Dat is de ultieme kerstfilm. Ja, dat denk ik ook. Ik heb hem toevallig niet zo lang geleden weer eens een keer op herhaling gehad. Oké. En wat mij opviel was hoe goed die film eigenlijk is. Ja. Niet zozeer in de zin van alle effecten en zo. Nee, maar qua storytelling. Ja. De storytelling is... Gewoon het verhaal wat verteld wordt. Ja, er zitten ook... Goede villain ook. Weet je wel. Alan Rickman die dat... Goeie, ja, een beetje dat claustrofobische, dat zit erin, zeg maar. Ja. Waar ik ook wel van hou. Ja, binnen dat gebouw inderdaad. Ja. Nee, het is echt gewoon een goed verhaal, weet je wel. Ook de karakters eromheen, hè? Die politie, die oude politieagent beneden en nou ja, goed, noem maar op. Het is allemaal goed uitgewerkt. Dus ze krijgen allemaal hun eigen laagjes mee en iedereen, terwijl het niet traag is, weet je wel. Je zit niet naar minutenlange expositie te kijken om iemand zich te laten verklaren hoe die eigenlijk in elkaar zit. Zo zit dat niet zo. Dat is geen Bruce Willis tactiek, zeg maar. Nee, maar ook de andere acteurs niet. Nee. Weet je wel? Ik bedoel, die Alan Rickman die speelt ook. Ja, Alan Rickman, dat is dan weer wel een acteur waar ik echt wel fan van ben. Sublieme film. Weet je wel, gewoon de ultieme bad guy. Weet je wel, intellectueel, heel classy. Alles wat Bruce Willis niet is. Want dat is gewoon een blue-collar vent die... Nee, they play off each other, zeg maar. En dat doen ze heel erg goed. Hartstikke goed. Het viel me op
hoe goed die film is. Ik heb hem al een tijdje niet meer gezien. Dus wellicht. Het greep me aan. Het klinkt zo dramatisch. Maar ik zat er naar te kijken. Ja. Zo slecht als de muziek was in de 80's. Zo goed zijn de films die in die tijd gemaakt. Heel veel films die in die tijd gemaakt zijn. Ja. En voordat ik een hele lijst met voorbeelden ga noemen die daar inderdaad op aansluiten. Wat staat er bij jou op de rol van met de kerst? Nou, wat wij normaal gesproken doen met de kerst. En ik ben bang dat mijn dochter daar ook om gaat vragen. Omdat mijn schoondochter dat nog niet gezien heeft op een of andere manier. En het is iets wat we al vrij lang doen. Dat is die hele Lord of the Rings business afdraaien. Ja. Ik heb nou een 4K-versie daarvan. Oké. Dus nog mooier allemaal. Heeft ze die nog niet gezien, joh? Mijn dochter wel. Ja, je schoondochter. Mijn schoondochter niet. Echt waar? Nee. She's in for a ride. Nee, zij heeft dat al een paar keer aan me gevraagd. Van, ja, maar ik heb natuurlijk wel een aantal maal, want je bent een uurtje of 10 ben je zoet, hè? Zeker als je de extendeds pakt. Ja. Het zijn ook wel echt kerstfilms trouwens. 3,5 uur lang per episode, zeg maar. En dan heb ik het niet over de Hobbit, dan heb ik het alleen over nee, maar de Hobbit kan je overslaan. Ja, ik heb er ook niet veel mee. Dat laatste deel gaat wel. Maar dus die Battle of Five Armies, die gaat wel. Maar de rest ook niet zo. Ik denk de laatste keer dat ik Lord of the Rings gezien heb, dat is ook wel echt wel weer even geleden. Dat is denk ik bij jou in Fort geweest. Jezus, ja, dat is een poosje geleden, ja. Ik heb ze natuurlijk allemaal in de bioscoop gezien. Dat is 15 jaar geleden. Ja, zoiets. Ik vind dat ook films die moet je niet te vaak kijken. Nee, nee, maar het is iets wat we jarenlang, afgelopen jaren niet gedaan. Want ik ben nog gejankt van die Hobbits een beetje zat. Die Frodo met die Samwise en zo. Ja. En dat derde deel vind ik bijna niet door te komen, weet je wel. Dan zitten ze maar te trekken aan elkaar en te janken en te doen. En man. Ja, wel. Maar goed. Het is wel een episch verhaal. En tijdloos verhaal. Gefilmd. Goed gefilmd. Wat ik wel heb gedaan in de afgelopen jaren is de extra's op de dvd's gekeken. Oh, oké. Dat is ook wel een klus op zichzelf. Ja, maar daar staan dus echt hele goede interviews, making-ofs en technische trucjes die ze hebben uitgehaald. Ja, want die hele scaling van die personages, daar had hij ook dus dat vind ik echt super interessant om naar te kijken. Ja, dus dat is ook leuk. De afgelopen jaren nog wel eens gedaan. Ja. Maar de film zelf, als geheel, dat is echt wel een hele tijd geleden. Maar het verhaal, het is een verhaal wat het verdient om verteld te worden. Een goed verhaal. Ja. En het is vaak geprobeerd, maar nooit gelukt. Behalve nu bij Jackson. Die is dat wel gelukt om dat goed ook op film te krijgen. En die is daarna doorgeslagen. Maar goed, ik heb het dan alleen even over Lord of the Rings. Ja, nee, maar dat is een... dus ik geef het... Ik fik het niet af. Je hebt het al een paar keer gezien en dan word ik dat gejammer van die hobbits. Maar daar kan ik me wel in vinden, hoor. Maar dat staat los van de kwaliteit van het verhaal en de kwaliteit van de film. Dat is iets wat ik dan heb. Dus ik dan denk ik iets op. Weet je wel. Nou, dus ik ben bang dat ik daar niet aan ontkom. Nee. Want zij heeft er al een aantal malen om gevraagd. Ik vind dat ook gewoon een hele goede reden om ze nog een keer te kijken. Ja, en daarmee is de kerst bezet. Ja, want je kan hooguit daarna gewoon nog even een slashertje van 1,5 uur als ik mensen er doorheen jagen om even te detoxen, zeg maar. Wat ik nog wel even kwijt wil over de kerst. Ja. En dat staat op Netflix, als ik me niet vergis. Dat is geen kerstfilm per se, maar wel een film die daar nu te zien is. En dat is de nieuwe van Jared Butler. Greenland. En is dat Netflix? Volgens mij staat die op Netflix. Is dat Amazon? Volgens mij is dat Netflix. En die heb ik gezien.
Oké. En dan ging ik met 0 verwachting in. Hè? Want ik dacht, nou ja, dat wordt een soort Roland Emmerich rip-off-achtige toestand. En Jared Butler heeft ook wel eens, dat is een beetje hit en mis ook met de keuzes die hij doet voor de films waar hij aan meedoet. Ik kan hem vaak wel hebben trouwens hoor. Maar, hoe heet dat? Jawel, het is wel een prettige acteur hè, om naar te kijken. Amazon. Oh, is het Amazon? Nou ja, goed. Maar Greenland, voor de mensen die, als je Amazon hebt of iets dergelijks, dan is Greenland, want het is een nieuw ding. Ja. Ik vond het. Hij stond al op mijn radar hoor. Ik heb hem nog niet gezien, maar weet je waar die me een beetje aan deed denken? Aan Deep Impact. Oké. Oh, het is echt een rampenfilm. Ja, het is een beetje... Is die ook van Roland Emmerich? Nee, ik weet niet. Ik heb nou niet paraat van wie die wel is, maar hij is niet van Roland Emmerich. Het heeft ook niet de afstand die Roland Emmerich altijd neemt. Het is dichterbij. Oké. Roland Emmerich die laat heel veel, een soort Michael Bay, die laat heel veel zien. En doet heel veel kaboom. Beter dan Michael Bay. Overigens, wat mij betreft. Ja, oké. Maar wat Greenland doet, en daar ligt de parallel met Roland, of met Deep Impact, is dat het een veel persoonlijker perspectief is. Precies. Zonder dramatisch of tearjerky te worden. Dus het gaat om die Jared Butler, en dat is een voorman bij bouwbedrijf. Blue collar guy, maar ja, dat is Jared Butler. Met zijn gezinnetje. Ja. En die rampt die is onderweg. En dat doet me een beetje denken aan 2012 ook. Ja, maar dat is ook afstandelijk. Je volgt dan een groepje mensen wel door die rampen heen. Maar dit is persoonlijk. Ja, precies. Dit is persoonlijker. Okay. Daarom ligt hij meer... Maar zonder dramatisch te worden. Ja. Weet je wel? Dus Jared Butler doet het. En dat zeg ik niet omdat ik een fan ben van Jared Butler. Want ik ben best kritisch op hem. Maar die doet dit goed. Okay. Weet je wel? Dus hij neemt je mee in die... hij raakt natuurlijk... Het verhaaltje is eigenlijk best voorspelbaar. Die ramp die komt eraan. En die gebeurt ook. En ze zoeken een veilige haven onder de grond. En ze moeten 100 meter diep. Willen ze een klein beetje veilig zijn voor al die ellende. Spoilers. En hij raakt natuurlijk onderweg zijn zinnetje kwijt. Nou ja, goed. Maar het wordt niet vervelend. Nee. En dat vind ik dan juist weer knap. Want je verwerkt dan dat drama erin. En je weet dat met dat soort films het heel verleidelijk en heel snel is. En heel snel gebeurt ook dat het dan tearjerky wordt met sentimentjes en gedoe en zo. Ja, het wordt en dan raak je mij en dan raak je mij snel kwijt. Dat kan ik slecht heen. Dat je denkt, geef dan maar Emmerich, zeg maar. Ja, nou ja, dat is waarom ik in Lord of the Rings ook dacht van, joh, laat die Gollum nou lekker die ring halen, joh. Weet je, een keer aan de schelen, geeft die ringen in. Kijk maar even. Hij zit daar lekker in die grot, niemand heeft last van hem. Ja. Hij is visies en wat verzin uit de kloot. Snap je? Dat, in plaats van al die hoge verheven doelstellingen. Ja. Want die ring die was 500 jaar bij die Gollum. Niemand had er last van. Niemand had er last van. Zelfs die gekke Sauron die had geen idee. Nee. Weet je wel? Dus er was niks. Er was geen probleem. Weet je wel? Dat ontstond pas toen die Hobbit die ring ging. Toen die Hobbit die ring kieperkeide. Ja. Pas toen kwam er gedoe. En zo. Weet je wel? Dus, nou ja. En dat heeft ook te maken met de aversie die bij mij ontstaat tegen het sentiment wat die Hobbits ontwikkelen. En dan kom ik weer terug op Greenland. Die verleiding. Het veld is er klaar voor. Ja. Weet je wel, in het verhaal. Om dat daar ook te doen. Ja. Maar ze weerstaan die verleiding. Maar het gebeurt niet. Weet je wel, terwijl het wel dicht bij dat gezin blijft. Ja. Dus de ramp wordt niet, zoals bij Emmerich, van op een afstand. Veel spektakel. Nee, het is heel dichtbij. Ja. Hoe die mensen die ramp ondergaan. En het blijft een beetje low-key, zou ik bijna zeggen.
Maar wel op zijn Jared Butlers. Ja. En dat beviel mij. Weet je wel? Dat, dus, nou goed. Die geef ik dan nog mee. Aanradertje voor de kerst. Het is geen echte kerstfilm, maar het is wel een speelfilm in de... Je kan hem ook gezinsbreed in de kijken. kersttraditie. Beetje in de kersttraditie. Okay, ja. Cool. Ja, het is een film die je met iedereen kan kijken. Ja. Het is een film waar je eigenlijk niet goed bezwaar... Ik bedoel, tegen Tenet hebben we het eerder over gehad. Zou je bezwaar kunnen maken als je niet van dat soort complexe verhaallijnen houdt. Ja. Maar tegen Greenland kun je niet zoveel bezwaar maken. Weet je wel, het is wel innemend allemaal. Het is wel, je komt dicht bij die film te staan. Ja, weet je wel. Ook al is het een rampenfilm, wat je daar vervolgens ook vergeeft. Ik bedoel, ik denk niet dat als we over 15 jaar dit nog doen, dat we dan tegenover elkaar zitten en de top 10 doornemen en dat Greenland... Dat was me er eentje. Nee, dat geloof ik niet. Maar dan is het een leuke voor in de kerstvakantie. Zo is het. 10 dagen te gaan, dan komt hij vast wel een keertje voorbij. Waar komen de kerst van door, kerst? Dacht ik. Steve. Fijne kerstdagen. En tot de volgende. En tot de volgende. Ga je nog vuurwerk afsteken? Nee. Mijn zoon die heeft nog een tas met nitraat in de bijkeuken liggen. Oh. Ik heb geen idee hoe dat gaat aflopen. Prettige wedstrijd. Hoi.